Ik word altijd wakker met een wijsje in mijn hoofd. Loop de hele dag te zingen en te fluiten. Elke morgen wakker met een wijsje in mijn hoofd. Als ik binnenkom dan rinkelen de ruiten. Het is gewoon een wonder, het is gewoon geluk. Wakker met een wijsje en mijn dag kan niet meer stuk. En mijn dag kan niet meer stuk. Want la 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 la. Oh, wat is het toch heerlijk om wakker te worden en iedere keer weer zo'n leuk liedje in mijn hoofd te hebben. Ja ja, en daarom hebben wij vandaag muziektips, leuke boekentips met liedjes. Zingen, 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 zingen. Ja, oh, en in de vakantie kun je nog extra lekker zingen. Dus ik ben heel benieuwd naar je tips. Ja, en daarom heb ik ook een nieuw liedje gemaakt. Komt-ie aan. Ik pak mijn instrument erbij. En dan gaat-ie. 1, 2, 3, 4. Boekplezier, boekplezier. 1, 2, 3, 4. Ideetjes hoor je hier. Een tip van Uil, hoe vind je dat? Hij weet voor iedereen wel wat. 1, 2, 3, 4 boekentips met plezier. Oh, wat een goed idee, Uil. Jij weet inderdaad voor iedereen wel wat. Wat fijn dat jullie er allemaal zijn. We gaan hem nog een keer zingen. 1, 2, 3, 4, boekplezier, boekplezier. 1, 2, 3, 4, ideetjes hoor je hier. Een tip van Uil, hoe vind je dat? Hij weet voor iedereen wel wat. 1, 2, 3, 4, boekentips met plezier. Ja, heel veel plezier in deze zomervakantie. Komt hier nog een keer aan. 1, 2, 3, 4, boekplezier, boekplezier. 1, 2, 3, 4, ideetjes hoor je hier. Een tip van Uil, hoe vind je dat? Hij weet voor iedereen wel wat. 1, 2, 3, 4, boekentips met plezier. Joehoe, heel veel plezier. En we gaan snel beginnen. Want in de bibliotheek vind je ook muziekboeken. Oh, El, waar kun je die dan vinden? Nou, ik pak er eens even een. Dan kan ik het meteen laten zien. Oh, ik ben zo benieuwd, El. Dikke dik, limonade met prik. Een superleuk boekje. Met deze meneer die zingt de liedjes. Dat is Dirk Schelen. En hij kan prachtig zingen. En hij speelt er ook gitaar bij. En deze cd gaat toevallig over Dikkie Dik. Die kennen jullie wel, hè? Zullen we eens even kijken dan, Uil? Oh, ik zie Dikkie Dik al. Zien jullie dat? Hij loopt over de piano. Ja, hij maakt ook muziek, die Dikkie Dik. En ik zie ook dat er een cd bij zit, Uil. Ja, heel veel van onze muziekboeken hebben een cd. En anders soms ook een link dat je de liedjes op kunt zoeken op de computer of YouTube. Dus heel leuk, die liedjes kun je gewoon lekker meezingen. Maar waar vind ik ze nu? Nou, bij de liedjesboeken. Bij de informatieve boeken, waar ook de dierenboeken staan, waar de weetjesboeken, zeg maar, informatief. En dan staat er aan de zijkant een tekentje. En dat is voor muziek, zijn dat muzieknootjes. Want als je een muziekinstrument speelt, dan heb je bladmuziek met muzieknootjes. Dus het tekentje voor muziek zijn muzieknootjes. Aha, kinderliedje staat erop, muziek. En dit is AJ-uil. Ja, tot 9 jaar liedjes. En dan heb je ook nog J, dat zijn voor de grotere kinderen. Aha, gezond. Muziekboekjes. Wat heb je nog meer meegebracht? Ha, een heel, heel, heel grappig boek. Haren vol bananen. Niet echt doen, hè, die haren vol bananen smeren. Maar soms heb je wel zo'n grappige momenten dat je denkt, daar wil ik wel een liedje over maken of een liedje van zingen. Nou, Erik van Os, die heeft dit mooie boek gemaakt. Samen met Noëlle Smit. En Erik van Os, die zingt de liedjes. En die heeft over allerlei onderwerpen leuke liedjes gemaakt. Bijvoorbeeld een drolletje. Heb je dat wel eens ooit? Dan leg je zo'n lekker drolletje in de wc. En dan wil je hem doorspoelen en dan kijk je. En dan is hij niet weg. En dan wil je hem doorspoelen en dan kijk je. En dan is hij niet weg. En dan wil je hem doorspoelen en dan kijk je. En dan is hij niet weg. En dan wil je hem doorspoelen en dan kijk je. En dan is hij wel weg. Grapje van Uil. Oh, wat leuk, Uil.
Maar ik ben wel benieuwd naar jouw liedje over drolletjes. Staat het echt in dit boek? Ja, zeker wel. Oh, gevonden! Drolletje! Hoe vaak ik op het knopje druk en wat ik er ook van zeg, dat drolletje de wc, dat wil daar niet weg. Oh, wat grappig, uil. En uiteindelijk drijven die drolletjes, ja, hier. Ha, in het water. Ha, bij de eendjes. Ha. Dus even kijken, oh, er staan nog meer leuke liedjes in. Ik zie het al. Nog langer niet naar huis. Cadeautje. Ik ben geen schattig kind. Haha, kijk, kindje, zit helemaal onder de verf. Geen schattig kind. Ha, dat is soms ook leuk om te zeggen, hè, over jezelf. Ha. Nou, hele grappige liedjes dus. Ja, met humor noem je dat. Liedjes met humor, humor. Hadden we maar een haai. Hadden we maar een haai. Nou, ik toch zeker niet. Leuk. Nou, ga deze maar eens lenen in de bibliotheek. Wat heb je nog meer meegebracht? Alles in de wind, alles in de wind, daar gaat de schipperskind. Alles in de wind, alles in de wind, daar gaat de schipperskind. Kom hier, Rosa, je bent mijn zusje, je bent mijn zusje. Kom hier, Rosa, je bent mijn zusje, ja, ja. Oh, een boek van Mies van Hout, wat leuk, uil. Liedjes over varen en de zee. Ik hoop dat jullie het goed kunnen horen, want onze buurman maakt een beetje herrie, maar... Het is de tuin aan het verbouwen in de vakantie. Dat kan, hè? Ja, maar dit mooie boek staat vol met bekende liedjes over de zee. En misschien ook wel liedjes die je niet kent. Oh, kijk. Schiphol mag ik overvaren. Ja of nee? Moet ik dan de cent betalen? Ja of nee? Oh, deze. Varen, varen over de baren. Varen, varen over de zee. Oh, ook leuk om met je opa of oma... te zingen. Kun je ook online, hè? Dan maak je even een FaceTime en dan ga je samen zingen met het boek. Leuk! Alles in de wind. Superleuk. En je laatste boek, uil. Hoho, ja! Hier, kijk eens. Het Afrikaans muziekinstrument. Oh, het is een soort rammelaar. Wat prachtig, uil. Ja, maar we kunnen niet allemaal nu op vakantie, hè? Maar daarom heb ik een boek uitgezocht over, met liedjes... Van de over de hele wereld. Ik pak het even, hè. Oh, er zit iets op het boek. Oh ja, ik zie het. Er zit een krokodil. Ik pak hem even. Ben je dan niet bang? Nee, ik zie dat hij heel erg lief is voor deze krokodil. Goed, dan pak ik het boek. En mijn boek heet De Liedjes Atlas. Want in een atlas kun je veel ontdekken over de wereld. En deze atlas heeft liedjes van over de hele wereld. Oh, wat prachtig, uil. Ja, ik zie het. Kijk, in de inhoudsopgave kun je het al zien. Liedjes over Afrika en Australië en Oceanië, Azië, Zuid-Amerika, Noord- en Midden-Amerika. Oh, wat leuk. En Europa. Supermooi. Oh, kijk. En je krijgt iedere keer, ja, een plaat van het land. Dus hier heb je Afrika, zie je olifanten, zebra's en een leeuw. Oh, zo mooi. Heel mooie ontdekplaats. Oh, en er staan nog puntjes bij waar, oh, waar de liedjes vandaan komen. Wat superleuk. Fatouyo uit Senegal, een liedje. Prachtig. Ja, en omdat je die liedjes natuurlijk niet zomaar zelf kunt zingen, zit er ook achterin weer een CD. Oh, wat een goed idee. Ja, ook best wel uit een mooie tekening, hè. Heel erg leuk. Hij zit voor in de oude CD. Kun je lekker zingen, de liedjesatlas. Een heel goed idee. Maar jij kent toch ook nog een liedje? Oh ja, ik ken een heel leuk liedje uit Suriname. Daar heb ik onze krokodil voor nodig. Oh, maar is die dan niet spannend? Ik baai hem maar eens even over zijn hoofd. Over zijn kopje. Oh ja, hij is heel lief. Hij komt uit Suriname. En dit is een kaiman, hè? Een krokodil in Suriname is ook wel een kaiman. En deze grote krokodil springt op uit het water en hij roept... Tjoe, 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 tjoe. Oh, dat, en dan zeg je Biggie Kaiman. Oeh, Biggie is groot, big, big kaiman, Biggie Kaiman, grote kaiman. Jump Aliba springt op uit het water, Aliba. Abari, hij roept...
Tjoei tjoei, tjoei tjoei. Ja, iets van hallo of zo. Komt ie aan. Biggie Kaiman, Kaiman, Kaiman. Biggie Kaiman, jump alibabari, tjoei tjoei. Biggie Kaiman, Kaiman, Kaiman. Biggie Kaiman, jump alibabari, tjoei tjoei. Abari tjoei tjoei, abari tjoei tjoei. Biggie Kaiman, jump alibabari, tjoei tjoei. Abari tjoei tjoei, abari tjoei tjoei. Biggie Kaiman, jump alibabari, tjoei tjoei. Dag allemaal! Ja, en dan gaan we ons afsluitingsliedje zingen. Met onze boeken natuurlijk. Tilletjes Atlas, Haren vol bananen, Limonade met prik en Alles in de wind. Daar gaan we. Lang zullen we lezen, lang zullen we lezen, lang zullen we lezen in de boeken. Ja, in de boeken, ja. In de boeken, ja. Biebedebiep, hoera! Biebedebiep, hoera! Biebedebiep, hoera! Tot de volgende keer allemaal. En we hopen jullie snel weer in de bibliotheek te zien. Om leuke liedjesboeken te halen. Om lekker te zingen. Dag nog! Dag allemaal.